Hier in het bos, met het koninghert en zijn lakij, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed, dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Alle nutjes moeten eerlijk verdeeld worden. Punt. Jongen. Wat heb ik een protte werk die nou weer. Ja, net mis. Ja, Harry, de stiekelbargen van verderop die hier mijn help nedig. Ja. En dat steltje Michamos, de mieren, die hier een ruzie hadden. Maar ja, dat hak oplost. Ja, wis. Ja wist. Geen, kattenpis. Haha. Niet maar Koningsdij of heitedij. Heitedij? Wat een grappig wut. De dij van de heid? Of wat is het eens? Nou ja, kijk, dat is het, hè. Dat is een verwendij van de heid, hè. Of van de mem, dan is het memmedij. Nou, dan krijg je cadeautjes van die ben. Of die maasbrokje op bed. Wat spietig dat ik in heid of mem ben. Tja. Ik vind eens dat ik als koning van het Grutte Bosk eigenlijk echt wel een soort van heid ben, hè? Oh ja? Je wist. Ik bedoel, ik zwaar je altijd een heel goed voor alle besten, hè? Dit is nog zelfs. Ja wist. Geen kattenpis. Maar ja, het is geen heitedij, geen memmedij. En al heel dol geen koningsdij. Nee, en geen Harrydij. Nee. Het is maar een gewone dij. Ja, spietig. Maar ik moet weer aan het werken, Harry. Ja, prima. Ik dacht gewoon correct af. Ja. Sst. Toch jammer dat het geen Koningsdij is. Ik dacht gewoon correct. Of het morgen een hele speciale dij is. Ja. Eens even zien, ja. Even zien. Een bruine banaan. Heerlijk. Oh ja, dit is een hele fijne verrassing voor de koning. Ja. Een verrassing? Een bruine banaan? Ja, dat vind ik zo lekker, maar de koning toch net? Ik bedoel, de mast wat Jan, wat de koning leuk vindt. Ja, toch? Oh ja. Maar wat zou de koning dan leuk vinden? Ja. Nou ja, Harry Haase vindt het uit. Sa vluggens de wien. Tja, wat zul ik nou die lietse moes eens adviseren, hè? Wichtige kwestie. Moeilijk. Oh, ik weet al wat de koning neder gaat. Wat grappigs. Misschien moet ik het toch nog eens een keer lezen, hè? Heitedij, koningsdij, memmedij. Oh, en ooit wordt het echt nog Harrydij. Zes Harry, wat has gekocht? Oh, iets grappigs en fleurigs. Oh. Was het Jen? Ja. Sure. Ik schrik me wild. Of het nou leuk is, Oosje. Oh, ik vind het geweldig grappig. Ja, doe ja.
Nou, weet je dat de koning echt niet onvindt? Dat cadeau. Oh, ik voel dat het al mooi weer. Nee. Best aan die. De hele dag maar werken. Tada! Oh, een hele noffelijke heitedij, koning het. Hij te die? Ja, jouw zwaagje zak goed. En voor de besten in het bos. Krijg dus een heid, zeg maar. Ja. Dat vind ik hartstikke lief van je, Harry. Ja, zo. Ik ga een cadeautje van jou. Ja, zo. Een cadeautje. Ja. Dit is nou precies wat jou neder gaat. Oh, het is echt... Oh, ik schrik me wild. Dat gezicht van die. Nou, het is nevens mij wel een grappig cadeau. Dat was wat zitten, ja. Ja. Tegen, dank je. Draag die in. Jullie volle fleuriger. Nou, en dan is het mooi een Harry Dino. Ja, laten we dat maar dwan, ja. Oh, dat lijkt. Oh, ik schrok me wild. Ja, ik kijk je. Eh,